En dan had jou op scoort een mooie trofee. Wat vind je dat jou uitroepen binnen als de oudste fietser van Nederland? Maar ik weet net of ik echt wel de oudste fietser van Nederland ben. Wij zijn geregistreerd en wij hebben het opgegeven, maar ik denk niet dat alle ouderen dat gedaan hebben. Dus er kan best mensen zijn die ouder zijn dan ik en toch ook nog fietsen. Dus wat dat betreft, moet ik mijn college zout nemen. Maar ja, Jo, hebben we de trofee kregen. Ik heb een trofee gekregen. Wat vind je ervan? Ja, hartstikke leuk. Vind ik wel leuk. En het werd ook door de minister uitgereikt, dus dan gaan we ook een beetje cachet aan de zaak. Nee, dat vind ik wel hartstikke mooi. Want hoe volle fiets je al? Nou, ik heb ook gisteren verteld daar op die bijeenkomst dat ik vanaf van mijn 95ste nog 6400 kilometer gefietst heb. En dat wordt de laatste jaren steeds wat minder. En ik denk dat ik als ik dit jaar nog volbreng, dan zal het ook wel een keer ophouden, denk ik. Ja, maar dat weet ik niet. Dat? Ik probeer zo lang mogelijk door te gaan. Wat budget fietsen van jou? Nou, heel veel. Niet alleen dat ik altijd in de fietsenbranche gewerkt heb, tenminste een groot aantal jaren. En het is een prachtig mooi vervoermiddel. En vooral nu die e-bike later gekomen is, voor de ouderen kunnen ze heel lang doorfietsen. Alleen zou ik willen adviseren, wacht niet te lang. Als je dus daar echte fietser bent, dan moet je eigenlijk met 70 jaar op de e-bike stappen. En niet bijvoorbeeld met 90. Dat is weer een telefoontje. Ja, jou krijg je nog aandacht. ja, dan krijg je dat. Als je in de krant komt, dan krijg je aandacht. Als ik dat allemaal geweten had, dan weet ik niet of ik dit allemaal gedaan had. Maar fijn, het is in één keer zo. En vind je jou nou dat jou een voorbeeld binnen? Jou had nou de trofee kregen? Ja, dat geloof ik wel. Als je dus op deze leeftijd nog kunt fietsen, dan is dat prachtig. Er zullen niet veel mensen zijn die dat kunnen nog. En bovendien, ik kan nog goed lopen. Ik kan mijn geest is nog goed, dus ik ben bevoordeeld wat dat betreft. Ja, echt. Dus hoop je jou nou echt dat orenmeesken, tinken, noodse Joshua, nou, ik moet echt maar op de fiets? Nou, ik denk het wel. Ik kan heel lang fietsen. Ja. Het is, daarvoor hebben ze ook dat allemaal uitgeschreven om een voorbeeld te geven dat mensen op heel hoge leeftijd nog de fiets kunnen pakken. Ja, absoluut. En je komt, net als ik zeg, je komt op plekken waar je anders niet kunt komen. Dat is ook wel een voordeel. En wat is nou jouw geheim dat jou op deze leeftijd nog zo vitaal binnen en zo vaak op de fiets stappen kunnen? Nou, het is geen geheim. Ik heb mijn hele leven gefietst en ik heb mijn hele leven aan sport gedaan. En ik heb goed geleefd, maar ik heb nooit gerookt. Tenminste de laatste 50 jaar niet meer. En altijd goed en lekker gegeten, dat is ook belangrijk. En hoe ouder je wordt, hoe belangrijker het eten is. En ik heb ook altijd honger, ik kan altijd wel eten. Ja.